Yes, dames en heren, de tijd is gekomen om daadwerkelijk te gaan rondlopen. We zien dat WSAD werkt. Rechte muisknop, schildje omhoog. Linker muisknop, mappen. Spatie. Dodge. Stoelen gaan allemaal kapot. Hier emaneert een licht. Read message. Though the path be broken and uncertain, claim your place as Elden Lord. Goeie message. Pillage remains. Ah. Tarnished Wizened Finger. Oké, en wat doet dat? Kan ik dat vinden in mijn inventory? Ja. Used to write messages to other worlds. Oké, ik weet niet wat ik daarmee kan. Maar we gaan het meemaken. Wat is hier verder? Een standbeeld, kastjes. Dit lijkt allemaal niet relevant. Ik ga deze deur maar in dan, denk ik. Open. De deuren bij mij thuis gaan wat vloeiender open. Dat moet ik wel zeggen. Chapel of Anticipation. Oké. Een beetje rondlopen. Wat is hier te vinden? Fonteintje. Kistjes. Moet die kapot slaan, komen dan nog dingen uit? Werkt dat zo in deze game of niet? Het lijkt er niet op. Nee, ik dacht hier zo mooi om het hoekje te lopen. Ik denk, ik vind gelijk secrets. Maar niets is minder waar. Kan ik daar ook nog achterlangs? Hier is een deurtje. De deur is blocked. Oké, dat is dus niks. Hier zijn kistjes. Maar er komen geen items uit. Ik kan niet springen als zodanig, alleen dodgen. Camera controls met de muis, ja, dat had ik al door. Laat ik niet hier van het ding afflikkeren. Zoals ik al zei, mijn eerste game in dit genre die ik ooit speel. Dus het is allemaal nog even nieuw en wennen. Ik sla ons maar kapot, ik weet niet of het iets oplevert mogelijk. Weet je, van het pad aflopen is vaak een goede tactiek om dingen te vinden. Van de map aflopen is vaak een goede tactiek om te sterven. Dus dat gaan we niet doen. We gaan die brug maar over, denk ik. Rennen is ook geen optie, ontdek ik. Maar we hebben alleen die dodge roll. Wat is dit? Een gebouwtje. Waar geen deur in zit, lijkt het. Nee, het is een gebouwtje waar geen deur in zit. Daar is een standbeeld. Oh, daar is een boom die heel veel licht geeft. Dat ziet eruit als een point of interest. Dus even kijken bij de boom die heel veel licht geeft. Dit is een begraafplaats. Hier liggen drie zwaarden in de grond. Die ik niet kan pakken. Oh, er gebeurt iets. Er gebeurt iets. Het is een grafted scion. Het is een soort spinachtige. Oh, hij snijdt mij in mijn flikken. En nu? Ik weet niet wat er nu gebeurt. Mijn beeld is zwart geworden. Er gebeurt iets. Ben ik dood? Het ziet er niet heel florissant uit. Ik hoor voetstappen, lijkt het. Een bokkenpoot. Een paard. Een paard. Don't worry, Torrent.
fortune is on his paard heet Torrent. We found him here, after all. One of his kind is sure to seek the Elden Ring. Ja, die zoeken we zeker. Even if it does violate the Golden Order. Nou, daar liggen we dan. Daar liggen we dan. We bewegen nog wel. We bewegen nog wel. Het is donker. We zijn in een soort van tempelachtig iets. Ik denk dat het de bedoeling was dat wij hier gesneuveld zijn. Aangezien we geen game over hebben gekregen. Flask of Crimson Tears. Flask of Cerulean Tears. Wat is dat? Assassin's Approach. Crimson Tears, Cerulean Tears. Urgent Heal. Hoe gebruiken we dat? Kick. Square off. Waar is mijn schild? Oh, ik heb iets gebruikt. Assassin's Approach. Schildje. Oh, ik stel daar dingen mee in. Dus nu heb ik mijn schild ingesteld op rechter muisknop. Urgent Heal heb ik nu ingesteld op mijn rechter muisknop. Ah. Dit is wel even wennen. Oké, dit geeft licht. Read message. The Cave of Knowledge lies below. Oké, hier zit een geest. Hij zegt drie puntjes. Brave Tarnish, take the plunge. Dus wat hij zegt is, we moeten hier naar beneden springen. Deze geest zegt dat we naar... Maar dan gaan we toch dood. Ik ga het gewoon doen. Ik leef. R is use item. En beneden is switch item. Oké. Good to know. Maar nu zijn we hier in deze cave. Wat is hier? Niks. Hier sporen. Site of Grace. Will restore your HP. FP. Geen idee wat dat is. Oké. Is dit een save point dan? Leek dat dit een save point is. Rest at Site of Grace. Oké, ik denk dat dit een save point is inderdaad. Nou, we gaan hier omhoog. Daar staat iemand. Het is een zombie-achtige. Slaapt. Ik heb hem in zijn rug gestoken en hij is dood. Hij dropt geen items. Hier ligt een kar met scheppen. Daar kan ik ook niks mee. Oh, daar komt er nog een aan. Ik ben wel bang voor die zombies, ik geef toe. Hij stort in elkaar. Hij dropt gouden spullen voor mij. You can memorize sorceries at Sites of Grace. You have a staff equipped to cast sorceries. Oh, dat heb ik niet. Ik ben een strijder, geen tovenaar. Dus FP is een soort mana dan.
Maar dat heb ik niet, want ik heb geen guarding. En dan weer de shield, ja, dat heb ik. Die stort ook in elkaar. Die staat er nog één te slapen. Dodge rolls. Backstep, ja, dat had ik al gezien. Slaan we ook dood. Oké, we krijgen hier wel XP'tjes van. Maar verder droppen ze nog niks, lijkt het. F is jump. Ah, F is jump. Dat is een bijzondere toets die ik niet had verwacht. Oh. Er staat een man met een pijl en boog op ons te schieten. Fruit en bloemen. Used for item crafting. Oké. Ja, laten we dat er maar meenemen. Hier staat een man met een schild. Ja. Parry. Hoe parry ik? Dan moet ik mijn blok waarschijnlijk timen. Au. Oké, dit was effectief. Ik heb wel damage gekregen. Mijn cape is vies. Hier staat dus een zombie. 2. Ik heb het kampvuur kapot geslagen. En dan heb ik die bladeren gevonden. Ik kan daarmee craften, stond er, maar ik weet niet hoe ik. Oh. Hij schiet met een pijl en boog. Ik heb een schild. Hij is dood. Hij dropt verder niks. Ik zal eens kijken. Heb ik een crafting menu bij mijn inventory? Restores HP? Nee. Item crafting stond daar. Bij. Daar kan ik niet op klikken nog. Oké. Okay. Hier staat nog zo'n zombie. Skills. Oké, okay. Using skills. Shift en rechts is skill. Dat is een shield bash. Een shield bash is mijn item skill. Oké, okay, we lopen verder. Hier staat er weer één. Crouch. Met X kan ik kruipen. Dan kan ik sneaken naar die man. En in het hoge gras kan ik ook ongezien hier lopen. Ik kan hem critical hitten als ik hem in zijn rug prik. Baas. Nice. Crouch in het hoge gras. Er staat er weer één. Some attacks may break an enemy's stance. Shift en links is charge attack. Shift en links while jumping is jump attack. Dit was jumpen. Jump, shift naar links. Shift
Shift naar links, charge attack. Ja, oké, okay, maar dat kostte wel tijd, de charge attack. Jump, shift naar links, jump attack. Oké. Okay. Ik heb wel wat damage gekregen. Kan zo, kan ik healen. Oké. Okay. Hier staat een pop. Stakes of Marika. Upon dying, you will be revived as the last sight of grace. However, if there is a stake of Marika, you can choose to be revived there instead. Oké, dat is ook een save point. Ik kan die verder niet activeren. Hier is een vreemd licht wat hier emaneert. Traverse the mist. Oké. Okay. We komen in een grot. Soldier of Godric. Het is een bos. Guard counters. Shift en links immediately after blocking is guard counter. Hier, Soldier of Godric. Aanpakken. Enemy felled. Oh, ik blokte zijn attack. En ik bleef gewoon bashen. En dat was voldoende. Hij heeft niks gedropt. Denk ik, versla een vijand. Een bos, lijkt het. Een minibos. Maar hij dropt niks. Daar is weer een licht. Ik ga ervan uit dat die lichten, dat er wel dingen zijn die ik moet pakken, dan wel vinden. Pillage remains. Strength. Oké. Okay. Strength. Kan ik hier gewoon naar beneden vallen? Of is er een veilige looproute? Nee, ik moet gewoon vallen, denk ik. Oh, hier is een halve trap. Dit is die geest. Ah, ik ben vanaf beneden helemaal naar boven gegaan. Wat is dat dan voor licht daarboven? Ik weet het niet. Daar kan ik niet komen, lijkt het. Oké, okay. Ik heb een rondje gelopen. Die geest heeft gezegd, je moet naar beneden springen. Dat heb ik gedaan. En ik ben hier nu weer uitgekomen. Deze goudgele boom kan ik niks mee. Dan gaan we deze deur maar in. Uit de donkere grotten richting het licht. Go to the light. Hier ligt een stapeltje botten. Kan ik kapot lopen? Oké, okay, nou dit lijkt me een nieuwe area. Dus ik stel voor dat ik hier even een checkpointje ingelast. En dan zie ik jullie graag weer in het volgende deel. Bedankt voor het kijken. En tot dan. Joe.